Matthijs, jij exposeert samen met Mo Arp hier en het overkoepelende thema is eigenlijk Marokko. Wat heb jij met Marokko? Ik ben geboren en ik ben opgegroeid. Ik heb tot mijn 9 in Marokko gewoond toen ik met mijn familie naar Nederland kwam. Mm-hmm. Ik heb daar een hele mooie jeugd gehad. En ik heb daar eigenlijk sindsdien, sinds de terugkeer, sinds onze vestiging in een nieuwbouwwijk in Purmerend, heel veel naar terug verlangd. En sinds een paar jaar is het gewoon mogelijk voor mij om als kunstenaar daar naartoe terug te reizen en daar ook te werken. Voor periodes van 2 of 3 maanden. Ja. En dat heeft wel geresulteerd tot al deze werken die hier hangen. Ja. De warmte van het land, dat komt je gewoon tegemoet. Ik vergeleek het eventjes, jouw werk ook met de Amerikaan Hopper. Net als van Mo Arp. Maar het is warmer, vooral door de kleuren die je gebruikt. Vergeleken met Hopper dan. Ja. Nee, dat klopt. Ik vind dat er eigenlijk geen mooier licht bestaat dan in Marokko. Dat is de contrast tussen fel licht en schaduwen. En ook hele mooie koele schaduwen. Komt daar zo mooi uit. Het is een ontzettend schilderziek en fotogeniek land. En het zijn eigenlijk indrukken die ik al ken uit mijn jeugd. En voor mij is het gewoon heel fijn om daar weer te zijn. En ik zie gewoon dingen. Eigenlijk bij iedere stap maak ik ook een soort verbinding met indrukken van vroeger. Ja. We staan hier voor een schilderij, dat is duidelijk een stad. Je hebt veel aan de kust, steden aan de kust geschilderd. Wat is dit? Ik heb een aantal malen in La Roche lange tijd verbleven. Dus heel veel van de motieven die je hier ziet, komen daar vandaan. La Roche is het meer het noorden? Ja, noorden aan de kust. Het is nog boven Rabat, maar onder Tanger. En dit is zeg maar het Lions Park. Dat is een park dat heb ik inmiddels al 4 keer geschilderd. Dat vind ik echt zo'n mooi park. En er is een soort restant van een Spaans fort? Van een vesting. Ja. Ik geloof, ja, Spaans of Portugees, ik ben het even kwijt. En daar staan palmbomen en daar is een heel mooi, eigenlijk is het een oude fontein die het ook niet meer doet. Ook heel mooi Arabisch, exotisch, klein paviljoen. Over het algemeen zitten daar heel veel mensen. Er zitten altijd veel meer mensen dan op dit schilderij. Dit is eigenlijk een moment dat zou je niet in één foto kunnen. Zou je niet lukken om daar een foto van te maken. Ja. Dus dit is eigenlijk een samengesteld en geïdealiseerd beeld. Maar het drukt wel uit wat ik zo mooi vind aan Marokko. Ja, ik zie één figuur, zie ik op de voorgrond. Ja. En vlak voor het fort staan nog 2 mensen. Het is nu Ramadan. En ik heb ook wel eens Ramadan meegemaakt in Marokko. Ja. En dan gaan 's avonds. Van in de zomer gaan de mensen naar buiten, gaan ze in het park en gaan ze lekker eten. Ja. En dat is, hier stel ik me ook zoiets bij voor. Ja, dat kan. Ik heb zelf geen persoonlijke ervaring met Ramadan, maar ik ben er wel mee vertrouwd. Omdat ik daar ben opgegroeid en omdat ik gewoon best veel contact met Marokkanen heb in Nederland. Dus ik weet er wel van. Ja. Het viel me op als ik jouw werk vergelijk met dat van Mo Arp, dat jij schildert wat dikker met je verf. Ja. Mo die is heel dun, zijn verf is heel dun, maar bij jou ligt het er wat dikker op. Ja. Ik schilder met acrylverf en ik vind acrylverf heel transparant gebruiken. Op doek vind ik gewoon niet geeft mij geen voldoening. Het fijne van acrylverf is dat je juist dekkend kan schilderen. Dat je al schilderend en overschilderend de kleuren kan bijstellen. En dat doe ik dan ook. In tegenstelling tot mijn werk op papier, waarbij ik ze vooral aquarelleer. Mm-hmm. En die werken op papier zijn dan de werken die ik in Marokko ter plekke maak. Ja. En dat zijn hier niet echt veel voorbeelden van dat werk op papier. Nee, want dit heb je ook niet in Marokko geschilderd. Nee. Het is hier ontstaan in je atelier. Nee. Het mooie is, ik kom altijd terug met dus werk op papier opgerold en heel veel foto's, echt honderden foto's per reis. En dan is het hier winter of herfst. En dan. Dan kan ik het wel hebben om iedere dag naar mijn atelier te gaan door de regen. En dan werk ik dit soort schilderijen uit. Dit schilderij is volgens mij ook in de winter gemaakt vorig jaar. Ja. En dan komt de zon uit de schilderij, dat doet mij wel weer goed. Ja, ik krijg meteen weer zin om er naartoe te gaan. dat gaat niet bij de opening gebeuren. Abdelkader Ben Ali komt het openen, maar ja. Er is ook nog een theeceremonie en dat is wat later deze maand. Ja. En dat is echt een Marokkaanse theeceremonie. Ja, klopt. We hebben het niet helemaal gedetailleerd uitgewerkt, maar dat was een idee van Marjan.
Marjan Meijner. Ja, Marjan. En van mij, en het leek mij gewoon een heel mooi gebaar, want ik heb begrepen dat er een heel grote Marokkaanse gemeenschap is in Ede. En dan is het zo dat de opening een beetje gelijk valt met de Ramadan, dus dat is een beetje ondankbaar. Dus vandaar dus halverwege, of zeg maar grofweg over een maand, dat we wel die theeceremonie zullen doen plaatsvinden. En ik zal er dan ook bij zijn, en Mo ook. Dus ik hoop dat het leuk wordt. Ja.